Next race up then is the A final for the under-23 men's pair. Lane 1 representing France, Romain Thomas and Raphaël Lessieux. We have the USA in lane 2, Giovanni Stefani and Brennan Wertz. Serbia is in lane 3, Viktor Pivač and Martin Mačković. Then Austria in lane 4, Maximilian Kohlmeier and Jörg Auerbach. Dario Favilli and Alberto Dinni of Italy in lane 5. And then completing the field for South Africa in lane 6, Garth Holden and James Mitchell. Dames en heren, we gaan verder met de mannen 2 zonder, onder 23 jaar. De A-finale, ze liggen al voor u klaar. In baan 1 Frankrijk, daarnaast de Verenigde Staten van Amerika. Servië in baan 3, Oostenrijk ligt in baan 4, Italië in baan 5 en het dichtst bij de tribune ligt Zuid-Afrika. Moments of calm up there at the start. Let's have that described to us by Martin Cross and Martin Klopp. Do you know, they've been on the start for about 6 minutes. Normally you try and get on the start 3 minutes before the race, but all these pairs were attached. They've been sitting on the start motionless for what seems like an age. And we're nearly at the start. All that tension will be released in that explosion of the first stroke. Lang moeten wachten, deze man. U heeft het net misschien kunnen verstaan in het Engels. Al zo vroeg bij de start al deze heren dat ze 6 minuten van tevoren er al lagen. Bijna net zo lang als dat een race gaat duren, liggen ze hier op de start te wachten. En dat zijn lastige momenten voor een roeier. Dan denk je eigenlijk maar gewoon aan één ding. En dat is die eerste haal. En die eerste haal is gemaakt. Start is nu los. Het is nog niet te zeggen wie het best uit de start komt. In ieder geval geen mishalen. So you heard it from my colleague Martin there. The start has been given and the crews are off. A flying start from Serbia in lane 3. They're my favourites for this race. The Americans beat them and posted the fastest time when they won the heat. But I think the Serbians might have been playing around. Great start too on this near side from Alberto Dini and Dario Favilli, the 20 and 19-year-old respectively, Italians. Beautiful fluid motion. They do go out very quickly. Nog weinig gezien van deze man. Het was in de heat een directe finale voor 4 ploegen en daarna nog een herkansing. In die herkansing lag Italië, maar Italië hier toch na 250 meter roeien aan de leiding. Maar vlak daarachter Servië. Van Servië weten we één ding zeker. We hebben nog weinig gezien, maar ze kunnen heel hard starten en heel hard een eerste kilometer varen. So if you're watching this, you can probably see the red cap on the head of Viktor Pivač, the Serbian from Washington University. Only 4th in the IRAs this year, which is the championship of American University 8s. That was won by the boat his strokeman rode in, Martin Mačković from Cal Berkeley University, the 20-year-old Mačković. These two men finished 3rd in this final last year. I think they're out to win gold. The Americans beat them in the heat, but the Serbians have moved out again. They'll have close on a length on the Americans as they go through 500. Italy still in 3rd. The pairs on the far side, the French still in contact and the Austrians too. Martin Mačković hier de slag van de Serviërs. U hoort het misschien net, die wonnen in het Amerikaans nationaal kampioenschap in die Varsity 8 op die IRA. Met daarin aan boord natuurlijk Nicky van Sprang en Maarten Hurkmans, die we straks in de 8 gaan zien. Maarten Hurkmans. Zij voeren precies het raceplan uit dat ze daar zouden ingestampt krijgen. Bij dat Amerikaanse universitaire roeien. Je ramt hem ervoor en je houdt hem ervoor. En dat is precies wat Servië nu aan het doen is. Een lengte voor de Amerikanen en de Italianen. Maar zij op hun beurt weer een lengte naar de rest van het veld. Het ligt nog steeds dicht bij elkaar. Alleen Servië nu een beetje losgebroken. They are trucking the Serbians. They went through 500 meters and they put the afterburners on. There's clear water between them and the Americans. They are rowing so long, so powerfully. Barney Williams, the Canadian Olympic champion, was telling me about Mike Tatey's training program at Cal University that Martin Mačković has been undergoing 19 2,000 meter races in just the space of 3 or 4 days. It's been tough, but it's been helping now and they're moving away. The Americans still in 2nd. They're tracked by the French now on the far side who have gone through the Italians. They're in 4th. Ongelooflijk, ze blijven maar weglopen. Hier die Serviërs Martin Mačković en Viktor Pivač. Vorig jaar 3e in het nummer. Het jaar daarvoor 3e in het nummer. Nu hebben ze er genoeg van. Dit jaar en een 1 na laatste jaar op het onder 23 toernooi gaan ze voor het hoogste treedje op het podium. Voor dat goud. En het is nu Amerika, 1,5 lengte daarachter. Ze moeten veel terrein prijsgeven. En het is Italië wat iets is teruggezakt. En Frankrijk helemaal aan baan 1 komt nu opzetten en heeft overlap met de Amerikanen. So the 2 Americans in 2nd place from California, Brennan Wertz from Marin Boat Club and Giovanni Stefani
from San Francisco in the bow seat. And they have rode really well in this race, just keeping themselves ahead of the French as they pass through the 1,000 metres. The Italians not out of it. And the two Austrians, Kohlmeier and Albach, no doubt inspired by that fantastic performance where Austria took gold medal in the under-23 fours yesterday. They're just getting a ride off the Italian boat. They will go through them. They will go through them and get on the stern of the French. Serbians out in front. In the heat, the Serbians, well, they let off the pace or they died in the third 500. Doesn't look like they're going to do that today. Nu komen de meters van Rafael Lessieux en Romain Thomas. De slag en de boeg van de Fransen hier in baan 1. In de heats waren zij de snelste in de tweede kilometer. De snelste in de derde 500 ook. Nu komen hun meters, maar ze kunnen nu toch helemaal geen vuist maken naar Amerika. Want Amerika gaat er nu juist vandoor. Amerika richting de server, maar server nog steeds licht tussen de boten. En dan begint zich hier langzaam een podium te vormen. Maar ook de Oostenrijkers en Italianen liggen daar nog bij voor die bronzen medaille. Great move from the 19-year-old American pair. They are taking some water back on the flying Serbians. It's moving the Americans away from the French. There's about 650 metres to go. I'm sure that Craig Americanian, the coach of the American pair, will be watching with bated breath, gnawing his fingernails on the bike because they're edging back on Serbia. But I do think the Serbians will have another gear. Watching too in the stands, Lazo Pivač, the Serbian coach who is the father of Viktor. He's got a younger son here too in the junior sculls. What a family. Ja, de Serven bewegen weer verder nu. Het is 2 lengtes wat ze nu voorsprong hebben op de Amerikanen. Misschien zelfs wel meer. Waar ze vorige of gisteren, het begin van deze week, nog inzakten. In die tweede kilometer bewegen ze nu gewoon door. En wordt het dan misschien alweer de tweede gouden medaille voor Cal Berkeley dit WK. Gisteren nog met Ferdinand Crowfield in die 4 zonder. En het is Amerika wat nu onder serieuze bedreiging is van de Fransen. Maar de rest van het veld nu op steeds grotere afstand. Het podium lijkt nu definitief bepaald. Maar wie krijgt het zilver? Het goud lijkt voor Servië. And it's the French now. They've tracked the Americans. The Americans have given their all to try and get back on the Serbians. That's cost them, though. And the French are coming back into the race. They had a faster last 500 in the heats than the Americans. 2 seconds difference. Will they make it count? But Cal are having a fantastic under-23s. 2 men in that Austrian four that took gold yesterday. 1 man in this Serbian pair that looks like it's going to take gold today. Servië oppermachtig, de Amerika en Frankrijk nog steeds in een strijd gewisseld. Kunnen de Fransen er nog langs? Hebben zij nog een eindsprint in de benen om die halve lengte goed te maken? They've got another gear, Peter, these Serbians. They really do. They've lifted up to 40 now, coming in to the last 200, and they're absolutely blistering. They're just constantly pulling away from the Americans and the French here, despite their best efforts. They've been lifting the rating, doing all they can, putting in power 10s. I've seen them shifting it around a bit. They've looked over their shoulders, but these Serbians are lifting it up even further. 41 now. Ja, Servië gaat ruim aan de leiding en daarachter lijkt het zo te zijn dat de Verenigde Staten aan het instorten zijn. Maar het is ook wel zo dat de Fransen erg hard aan het eindsprinten zijn, hoor, met afstand de hoogste bootsnelheid op dit moment. The French are through the Americans. This is remarkable. So they've lifted it up to 39 and they're going good for silver, closing that lead on Serbia. Where has this French sprint come from? Came out of nowhere in the last 50 meters. They're looking good for silver. I think the Americans are just resigned to the fact they're going to take bronze, but the Serbians, they've led from the start. They're coming in to cross the line. They are the new World Rowing Under-23 men's pair champions, and silver medalists France cross half a length behind them and a full length up on the bronze medalists America. On the near side now, 4th place goes to Austria, half a length on Italy, who have half a length on South Africa. What a race from Serbia. We were wondering whether they'd gone out too early, but they held on to it and they even built on it through the third 500. And delight in that Serbian boat. They gave it their all. Time across the line, 6:58.01. The victory ceremony for the 2016 World Rowing Under-23 Championships men's pair. Cérémonie protocolaire des championnats du monde d'aviron moins de 23 ans 2016, 200 points, 100 par heure. Ceremonie protocolair van het WK roeien 2016 onder 23 jaar voor het nummer mannen 2 zonder. The medals will be presented by... Les médailles seront remises par... De medailles worden uitgereikt door... FISA Council member Alain Lacoste, accompanied by... Accompagné de... Geassisteerd door...
President of Event Sponsor Speedo, Leo Blok. Winners of the bronze medal. Médaille de bronze. De bronzen medaille. The United States of America. The United States of America, represented by Giovanni Stefani. Brennan Wertz. Winners of the silver medal. Médaille d'argent. De zilveren medaille. France. France, represented by Raphaël Lessieux. Romuald Thomas. Winners of the gold medal and 2016 World Rowing Under-23 champions. Médaille d'or et champion du monde aviron, moins de 23 ans 2016. Goud en wereldkampioen roeien onder 23 jaar 2016. Serbia. Serbia represented by Martin Mačković. And Viktor Pivač. Ladies and gentlemen, the national anthem of Serbia. Mesdames et messieurs, l'hymne national de la Serbie. Dames en heren, graag uw aandacht voor het volkslied van Servië. Ladies and gentlemen, let's hear it for all of our medalists. Vos applaudissements pour nos médaillés. Graag een warm applaus voor onze medaillewinnaars.